Gemeente exploiteert kerstmarkt gemeentegrot. Waarom stopt de Stichting Evenementen met die kerstmarkt? En nieuwe beleidsontwikkelingen in de sport. Welkom bij deze week's uitzending van TV Valkenburg vandaag. En die gaat bijna helemaal over kerstmis. Kerstgrotten, kerstmarkten en wat daaromheen speelt. Je hebt het ongetwijfeld al gelezen. Nu hoort u ook de hoofdrolspelers in dit feuilleton. Zometeen Jo Rumling, voorzitter van de Stichting Evenementen Valkenburg aan de Geul Promotion, over waarom zij stoppen met de kerstmarkt hier in de gemeentegrot. Maar eerst Claudia Bisschops, de wethouder van Economie. U weet, de gemeente gaat de exploitatie van de kerstmarkt hier in de gemeentegrot overnemen. Alle ins en outs krijgt u van haar. Wethouder Bisschops, de gemeente gaat de exploitatie van de kerstmarkt in de gemeentegrot overnemen. Ja. Waarom is dat? De mensen van de kerstmarkt hebben 13 juni een gesprek gehad met de gemeente. Daarin hebben ze aangegeven dat zij niet meer willen doorgaan met de kerstmarkt. En daarop heeft de gemeente moeten besluiten, gezien de korte tijd die er zit tussen nu en de daadwerkelijke start van de kerstmarkt, dat de gemeente het zal moeten overnemen. Is dat gebruikelijk? Nee, dat is niet gebruikelijk. En wij hebben echt uit nood moeten handelen in deze situatie. En ik zeg er ook heel eerlijk bij, we hebben het voortraject een dag of 10 geleden het oor te luisteren gelegd bij de gemeente Sittard, die in een soortgelijke situatie kwamen te staan van wat doe je dan en hoe moet je zaken regelen. En wat wij nu geregeld hebben is dat in ieder geval de gemeente heeft de regie. En zal de exploitatie van de kerstmarkt, zeg maar de aansturing, het projectmatige gedeelte, uitbesteden aan een professioneel bedrijf. Dus het is echt de bedoeling dat de gemeente de regie houdt. Is daar wel nog tijd voor op zo'n korte termijn? Ja, we hebben voor deze keer de uitzondering. Dat is ook juridisch afgedekt dat we niet Europees hoeven te gaan aanbesteden. Anders zouden we überhaupt niet meer in de tijd uitkomen. Ja. Dus we kunnen voor deze ene keer mogen we dat zelf regelen met bedrijven om te kijken hoe en wat. En dat we tot doorgang kunnen komen. Ja, het is dus niet zo dat u zelf aan de kassen gaat zitten? Nee, en ik wil dat ook echt de ambtenaren besparen dat zij allerlei hand- en spandiensten moeten gaan verlenen. Dus we gaan dat uitbesteden aan professionals. U zag dat ook niet aankomen? Want het is een plotse beslissing geweest. Klopt. Die hier in het gemeentehuis binnengevallen is. Ja. 6 of 8 juni, hou me even te goed over de precieze datum, heeft het bestuur van Kerststad evenementen heeft besloten om het niet meer te willen doen. Zij gaven daarbij aan redenen als ouderdom en ook met name de zorgen rondom het hele veiligheidsverhaal. Toen hebben zij besloten dat ze het niet meer wilden doen. En in dat voortraject heeft de gemeente eigenlijk geen enkel signaal gekregen dat dit eraan zat te komen. Dus het was voor ons ook redelijk een donderslag bij heldere hemel. Je kunt al namen bekendmaken? Nee, helaas. Het waarom is niet? Omdat we nog niemand hebben. We zijn echt nu in de noodsituatie nu zelf aan het kijken hoe we alles gaan regelen. En dan is vanaf volgend jaar gaan we evalueren. En dan ook zal een van de mogelijkheden zijn dat een ander het over gaat nemen. Wat is uw inschatting? Hoe lang zou zo'n kerstmarkt nog levensvatbaar kunnen zijn voor Valkenburg? Nou, ik hoop nog heel lang. En als je nu kijkt naar de veiligheidsmaatregelen die we gaan nemen, dan is dat nu conform alle voorschriften die ook door het college van wijze heren en deskundigen is aangedragen. Dus met die veiligheidsvoorschriften acht nemend kunnen we gewoon weer jaren vooruit met de kerstmarkt. Meneer Rumling, waarom stopt de stichting met het exporteren van de kerstmarkt hier in de gemeentegrot? Nou, het is in ieder geval de voorwaarden die wat wij dus voorgelegd hebben gekregen. Die zijn voor ons dus niet onacceptabel, helemaal niet. Want beveiliging gaat boven alles natuurlijk. Maar financieel is dat voor ons geen haalbare kaart meer. Nou, en we hebben de gemeente op 18 januari 2018 ingelegd tot wij dus indien die voorwaarden zo wat er voor ons lagen
dat die dus doorgevoerd werden, dat wij de kerstmarkt niet meer konden organiseren. Want de wethouder, zij was verrast en heeft pas begin juni gehoord dat die zou gaan stoppen. Dat kan best kloppen en de wethouder is ook pas in maart gekozen. Dus voorheen wist ze natuurlijk niks. Dus ze is misschien ook niet bijgepraat. We hebben ook even erbij gezeten, maar er kwam dus niks uit. En ik neem het er ook niet kwalijk, want wij hebben in juni ook pas, de gemeente heeft dus zo lang gewacht, we hebben in juni ook pas definitief te horen gekregen dat die voorzieningen getroffen moesten worden en niet of nergens over konden praten. Over welke voorzieningen hebben we het? Nou, we hebben het dus over de veiligheid dus. Hè. Kijk, zoals bijvoorbeeld onder 50 meter twee beveiliger plus een brandwacht. Ja, en als je dat over een kilometer uitreikt, 960 meter, dan weet je hoeveel mensen het zijn. Dan kom je aan vlug aan de 100. Mm-hmm. Nou, iedereen kost €300 per dag. Dus je weet hoe het eindigt dan. Ja. En dat voor één kerstmarkt in de gemeente gewoon? Ja, dat was voor de kerstmarkt in de gemeente gewoon, ja. Zijn er nog andere redenen geweest waarom u zegt van, ik stop ermee? Nee, het zijn helemaal geen andere redenen. Ik vind het ook heel triest dat dus de leeftijd, de vergrijzing naar voren komt. Dat is helemaal niet het geval. Wij waren bereid dus toch nog wel enkele jaren door te draaien. Maar de liefde moet altijd van twee kanten komen. En dan zeg ik, als een sprinkelinginstallatie was geplaatst, dan was alles opgelost. En ja, goed, dan kost het €500.000 of €600.000. Als je dat 10 jaar afschrijft, dan kost het bijna niks. Dan is het nog te dragen. Maar nu is het dus eigenlijk niet te dragen. Ja, en goed, bij onze beveiligingsadviseur, die eigenlijk toch wel een van de hoogste diploma's heeft van de Nederland zijn, die hadden wij in dienst en die zegt van, het risico wat nu eraan kleeft is voor mij te groot, dus ik stop er sowieso mee. En voor ons, ja goed, was het ook niet betaalbaar meer. Een paar vraagjes daaromtrent. Wie had dan die sprinklerinstallatie moeten betalen? Nou, dat is heel makkelijk. Als wij dus gezamenlijk dat hadden betaald, dan was het opgelost geweest. Kijk, als het €600.000 kost. En ik verdeel dat over 10 jaar. Ik schrijf het af in 10 jaar. Je ziet er €30.000. De gemeente krijgt toch van ook om €300.000 voor het huren van de grot enzovoort enzovoort. Kan dat er niet vanaf? En je hebt niet het idee dat de gemeente wilde toeschikken? Nee, dat denk ik niet. Nee, ik denk dat ze de makkelijkste weg hebben gekozen. Wat iedereen had kunnen kiezen. Als u om de 5 meter een koppeltje neer had gezet, kon ook niks gebeuren. Ja, kerstmarkt, gemeente Groot, stopt nu wat de Stichting Evenementen Valkenburg en de Gulpenmotion betreft. Hoe zou het nu verder moeten? Nou, dat weten wij dus niet. Dat is aan bij de gemeente aan zet. Wij hebben dus hetzelfde meegemaakt met 18 jaar geleden met Risse en Hendricks. Wij hebben het dus 5 voor 12 ook moeten overnemen. En wij hebben het jaar ook opgebouwd van 70.000 bezoekers naar bij een goed jaar 180.000 bezoekers. Ja, het succes is evident. Blijft het succes ook de komende jaren? Daar ben ik over gevraagd. Dat kan ik niet garanderen. Dat ligt aan de organisator. Kijk, wij hebben ons best gedaan op die 18 jaar. En dat heeft ook zijn prijzen opgeleverd. Ik denk dat wij ook bovenaan het lijstje staan van Kerststad Valkenburg. En ja. En ik denk wel dat het zal beleven. Wij kunnen niet zonder kerstmarkt in Valkenburg. Dan is het ook voor de ondernemers is dat niet goed. Bij de opening van het inspeelveld van hockeyclub Shenborn sprak Hein Reuters met de wethouder van sport, Remy Meijers, over nieuwe ontwikkelingen in de komende jaren binnen de gemeente en de diverse takken van sport. Remy Meijers, wethouder van sport. Een nieuw kabinet, tussen aanhalingstekens, als ik het zo mag zeggen. Dat mag, ja. Maar wat betekent dat voor de sport de komende 4 jaar hier in Valkenburg?
vooral continuering van het beleid. Hè? Het sportbeleid is al in 2015-2016 gedefinieerd. En dat loopt dus ongeveer tot 2019-2020. Dus tot in deze periode. Daarna moet er dus weer een vervolg aangegeven worden. En het is even afwachten wat de ontwikkelingen zijn. Neem bijvoorbeeld de hockeyclub. Hè? We staan nu bij dit veld. Dat moet op termijn vervangen gaan worden. Het zal ergens de komende 3-4 jaar zal dat in gang gezet moeten worden. Nou ja, dat is natuurlijk een heel belangrijke ontwikkeling als je het over de hardware hebt, zeg maar. Wat betreft overige sportactiviteiten moet je er vooral aan denken van we moeten blijven zorgen dat we mensen zoveel mogelijk faciliteren om als vrijwilliger bij clubs te kunnen acteren. We moeten zorgen dat clubs zoveel mogelijk mogelijkheden krijgen om zich te ontplooien. Maar goed, daar lopen al acties voor en die blijven we alleen maar versterken. Zijn er al gesprekken gaande die wijzen in die richting dat er door het nieuwe kabinet, ik moet steeds diezelfde naam maar houden, in gang gezet gaan worden? En dan bedoel je op zo'n hockeyveld? Nee, want daar zitten we nu pas net naar te kijken. Ik heb er net eventjes met het bestuur over gesproken wat hun ideeën zijn. Dus dat is, kijk, we hebben de afgelopen periode zijn er natuurlijk 2 kunstgrasvelden voor de voetbalclubs aangelegd. En is het tenniscomplex in Houtem gerealiseerd. Dus ja, dat zijn al 2 megaprojecten geweest. Zo groot gaan we ze voorlopig niet meer krijgen. Maar zoals je net zei hier, de renovatie van een veld, dat is nou toch wel niet zo'n groot project? Nee, maar je moet niet vergissen. Hè. Kijk, als je alleen maar renoveert, de toplaag vervangt, dan spreek je waarschijnlijk over 1-2 ton. Maar als je hier een waterveld gaat aanleggen, wat natuurlijk eigenlijk wel normaal zou zijn, dan praat je toch al snel over 6 ton. Dus dat zijn toch grote investeringen voor een kleine gemeente. Ja, en andere clubs die je zo te binnen schieten, die ook al een wensenlijstje op tafel hebben gelegd voor de sport? Ik heb nog geen wensenlijstje gezien. Kijk, voor de rest hebben wij vooral natuurlijk binnenclubs. Hè. Volleybal, handbal, die moeten allemaal van een sporthal gebruik kunnen maken. Nou ja, de discussie over de Polvermolen loopt natuurlijk nog steeds. Maar ook daar is al gezegd van, ongeacht wat er met de Polvermolen gebeurt, een sporthal blijft altijd behouden in het Guldal. Dus dan moeten we nog eens kijken wat met het zwembad gaat gebeuren. Want daar zit dan een crux voor bijvoorbeeld de zwemvereniging. En je kunt natuurlijk een schin op Geuler niet afnemen dat hij een vraag stelt over de visie van SV Guldal, ja, die maandag uitgesproken is, om 2 clubs onder 2 verschillende gemeentes op 1 nieuw veld te gaan samenbrengen. Hoe sta je daar eigenlijk tegenover? Oh, Hein, dat is heel fijn dat je me daaraan herinnert, want dat is eigenlijk het wel meest bijzondere project wat de komende jaren kan gaan gebeuren. En waarom ik dat zelf niet gemeld heb, omdat dit, dat doet me wel deugd, vooral vanuit de clubs. 2 clubs zelf komt. Die komen met een plan. En wij als gemeente gaan dat proberen te faciliteren. Of het te realiseren valt, dat is natuurlijk de vraag. Want er zijn nog een hele hoop beren op de weg die allemaal afgeschoten moeten worden. Maar wat ik tot nu toe merk is dat alle partijen, en bedoel ik bijvoorbeeld ook de landschapseigenaren en zoiets als de provincie, staan hier in een positieve moed. Dus met een beetje goede wil en flink wat energie kunnen we dat misschien ook nog wel realiseren. Dank je wel. Ja, mocht dat gebeuren, ik zal er alle medewerking dan aan geven. Jij de medewerking en wij als Schin op Geulers de visie. Juist. Jubileum, activiteit of nieuwstip te melden? Mail info@tvvalkenburg.tv